denk er zijn verschillende redenen. Maar de eerste reden, ik ken topmanagement al vele jaren. En ik heb al verschillende mensen die vanuit topmanagement gekomen zijn, naar hier gekomen zijn, ontmoet. En het zijn, in feite, jullie zijn entrepreneurs. En ik heb een zekere sympathie altijd gehad voor entrepreneurs. Dat is het eerste punt. Het tweede punt, ik ben reeds aanwezig geweest op een aantal van uw presentaties. Op niveau van topmanagement. En dat is tot nu toe, ik heb het altijd zeer interessant gevonden, met een heleboel merkwaardige mensen en met verschillende skills die jullie konden samenbrengen. Dus ik denk dat zijn de twee hoofdredenen. En ik denk ook, vandaag is er een behoefte aan meer opening, aan een nieuwe. Ik denk dat wij allemaal moeten nadenken rond wat er vandaag aan het gebeuren is in onze markten en hoe dat wij het beter kunnen doen in die markten. En wij gaan het niet alleen kunnen, wij gaan het allemaal samen moeten doen. Je crois aussi que nous sommes tous confrontés au même problème et au même thème. C'est-à-dire que nous vivons dans une économie aujourd'hui qui est à zéro, où il n'y a pas de croissance. La fin du dernier trimestre était même négatif, on parle d'une récession. Et ce que nous voyons aujourd'hui, c'est financièrement la crise financière qui lentement se solutionne, et les banques qui remettent leur bilan en ordre, mais cela a évidemment un impact sur l'économie réelle. Et d'un autre côté, du fait de ce qui nous arrive, à travers cette crise financière, nous avons oublié qu'il y avait une crise structurelle à laquelle nous sommes, des problèmes fondamentaux dans notre économie auxquels nous sommes confrontés. Et c'est-à-dire qu'il y a toute une série de nouveaux pays, la Chine évidemment, l'Inde, la Russie, les pays émergents, le Brésil, qui rentrent dans l'économie, qui ont des coûts qui sont beaucoup plus bas que les nôtres, qui sont devenus très compétitifs et qui veulent leur part du gâteau. En ik denk dat wij moeten allemaal nadenken hoe dat wij structureel ons moeten in feite hervormen om een antwoord te bieden aan die nieuwe trends. En ik denk het positieve van wat wij meemaken is dat er reeds een land in West-Europa is. En ik wil, omdat er heel veel kritiek is, maar dat is misschien wat wij moeten samen discussiëren. En België is niet Duitsland, maar Duitsland is een zeer groot succes met een surplus op hun handelsbalans van bijna 200 miljard euro's. En met een werkloosheid van ongeveer 5%. Dus geen werkloosheid, dus een groot land van 85 miljoen inwoners dat die trends meemaakt op een veel meer positieve manier dan wij en die daar oplossingen voor gevonden heeft. En ik denk dat wij op ons seminarie samen moeten nadenken hoe dat wij ons herpositioneren naar de toekomst toe, want wij hebben allemaal dezelfde problemen in een economie dat vandaag niet groeit. En ik hoop dat wanneer dat wij elkaar zullen zien in oktober, dat die cijfers al een beetje zullen naar verbetering toe gaan en dat wij op de goede weg zullen zijn.